alles geregeld. En gaan wij hier van de echte bekken lekker rijden. Deze ziet dus de kant staat. En aan de overzijde de rolstoel, jongens. Je moet het puntje van je kop afwijken. Die 5 meter de 84. Misschien is in tegenstelling tot hetgene wat we van deze breed houden krijgen. Is dit misschien wel te geschakeld. Te laag geschakeld. Dit had deze 5 achterhaald die ook nog erop vooruit, hoor. Echt wel.